2025 was een succesvol jaar voor Beweegteam Opsteland. Een jaar waarin we jong en oud in beweging hebben gebracht. Want zoveel mogelijk mensen in beweging brengen en houden. Met die missie zijn wij op pad gestuurd door de gemeente Opsteland. Van peuters tot senioren, van speeltuinen tot sportverenigingen en van gymzaal tot gameconsole. Benieuwd naar ons jaar? Dit zijn onze hoogtepunten. Voor de allerkleinste is het belangrijk om spelende wijze kennis te maken met bewegen. Bij de kinderopvanglocaties hebben we 16 beweeghummeltjesboxen uitgedeeld. Met de beweeghummeltjesmethodiek komen meer dan 400 kinderen in de gemeente elke week in beweging. Tijdens onze evenementen hebben 132 kinderen samen met hun ouders deelgenomen om kennis te maken met het lokale aanbod. Elk kind in de gemeente stimuleren en helpen om structureel te bewegen. Dat is ons doel voor de kinderen in de leeftijd van 4 tot 12 jaar. We verzorgen daarom de gymles op alle scholen in de gemeente. Dat zijn maar liefst 3200 lessen. Daarmee hebben we 2400 uur beweging door een vakleerkracht gerealiseerd. Naast de gymlessen creëerden we extra momenten om te ontdekken en te beleven. We organiseerden de Gymles XL voor meer dan 570 kinderen. En er was de Simmerjump ook nog eens goed voor 365 enthousiaste deelnemers. Daarnaast zorgen we voor 500 uur beweging na schooltijd. Om jongeren in beweging te krijgen is het belangrijk dat we aansluiten bij hun beleefwereld. Wist jij dat 1 op de 3 jongeren dagelijks gamet? Wij brachten gamen en bewegen samen. Meer dan 50 jongeren deden mee aan onze e-sportactiviteiten. Sport en bewegen brengt meer dan fysieke gezondheid. Het is voor ons ook een middel om mensen samen te brengen. Bijvoorbeeld door de inzet van een beweegmakelaar. Tijdens de wandeluitdaging werden er in 20 weken meer dan 100.000 stappen per persoon gezet. Dit was laagdrempelig, sociaal en motiverend. Daarnaast heeft onze beweegmakelaar diverse mensen geholpen richting structurele, wekelijkse beweging. Voor senioren draaide het om fit blijven en vertrouwen houden in het lichaam. 197 deelnemers deden mee aan de fittesten om inzicht te krijgen in hun gezondheid en bewust te worden van al het beweegaanbod in de regio. Daarnaast brachten we 51 senioren wekelijks minstens een uur in beweging met de groepen die we aanbieden. Goed voor samen 2000 uur beweging in 1 jaar. In Opsteland volgden daarnaast 58 senioren de cursus in balans, gericht op kracht, stabiliteit en valpreventie. In beweging brengen is 1, in beweging houden is 2. Daar hebben we sterke verenigingen voor nodig. Vanuit onze clubondersteuning deden we 30 clubbezoeken in Opsteland, om vanuit gesprek te kunnen helpen bij de vraagstukken van de sportaanbieders in de gemeente. We zijn onder andere 2 clubkader coachingstrajecten gestart, waarbij 25 trainers werden opgeleid. Ook hebben we een variatie aan kennissessies georganiseerd, zowel fysiek als online. Bewegen is niet voor iedereen vanzelfsprekend. We focusten ons op de bewustwording van kinderen en hielpen inwoners bij het vinden van passend aanbod. Met de aangepast sport- en beweegtas creëerden we bewustwording in de gymles. Met oogmaskers, oordoppen en rinkelende ballen lieten we kinderen ervaren hoe aangepast sporten voelt. Ook in 2026 blijven wij bouwen aan een gezonde, vitale en actieve gemeente. Dus kom op! Meer weten, in beweging komen of samenwerken? Neem contact met ons op via sportfriesland.nl/beweegteamopsteland. Ook vind je daar ons volledige jaarverslag.